als je dan toch moet wachten voordat je schilderij of je ondergrond droog is, net als nu in mijn verhaal van Paul Klee, dan kun je ook voor jezelf een strookje maken met de kleuren alvast. Kijk, ik doe dat vaker. Als ik dan, voordat ik met de schilderij begin, dan ga ik eerst eens kijken van wat zijn die kleuren die ik zie. Dus die schilder ik dan op een strookje. En als je dan een heleboel van die strookjes hebt, dan heb je gewoon een kleurenwaaier. Kijk. Het leuke is als je er dan op opschrijft van welk schilderij het is en welke kunstenaar. Dan heb je op een gegeven moment de hele scala aan strookjes die ook weer kunnen helpen bij een volgend schilderij. En zo kijk ik ook altijd naar wat is de ondergrond. Dus deze Mondriaan, die was op van het bruine papier geschilderd. En zo ga ik nu voor mijn Paul Klee, heb ik hier een kartonnetje met een stukje doek met kalk erop. Dat is dus mijn proefstrookje om straks op dat vlak verder te gaan. En ik ga hier met plakkaatverf op. Dus dan kun je even kijken van wat doet het met mijn schilderij straks. En zijn dat de kleuren die ik wil gebruiken. Dus tip van mij, maak proefstrookjes. Probeer ze allemaal in diezelfde grootte te houden. Zodat je een prachtige waaier hebt op een gegeven moment. Thank you.